Welkom allemaal bij de Inficon over technologie van morgen. En als ik denk aan de technologie van morgen, dan gaat het natuurlijk niet alleen over de technologie van morgen, want die hoort natuurlijk bij de problematiek van morgen. Want ja, wat heb je aan technologie als het niet echt een probleem oplost? Nou is morgen wel heel kort dag, dus ik kijk altijd een beetje verder weg. En dan denk ik bijvoorbeeld aan, wat gaan we nou doen in gebruiken in december? En als ik in december denk aan programmeren, dan denken we natuurlijk aan de Advent of Code. Dat is wat we onder andere met een aantal mensen in december doen. Dus daar kijken we weer met veel plezier naar uit. Alleen daar hebben we geen idee van wat er dan komt. Dus iets anders in december dan. In december is ook de AIVD-puzzel. Ik weet niet of mensen dat kennen, maar de AIVD, de Nederlandse Dienst van Verbindingsbeveiligingen, die leveren ieder jaar in december een puzzel uit met allerlei vraagstukken. En met een groepje vrienden, ik, Simone en Martijn, doen we daar altijd met veel plezier aan mee. En er zitten bijvoorbeeld vragen in zoals dit. Een reeks getallen en dan, bedenk maar wat de volgende is. Nou, dit is er eentje die we uiteindelijk wel wisten op te lossen. Maar er zitten ook dingen in zoals, wie schreef dit? Nou, en daar zijn we gewoon niet uitgekomen. Sommige vragen weet je wel meteen wat ze willen, want dan zeggen ze het er gewoon bij. Een hoop witte vakjes, een hoop blauwe vakjes. Ieder wit vakje moet een letter krijgen en dan, zorg maar dat de som van die getalletjes de blauwe vakjes zijn. En dan puzzelen, puzzelen, puzzelen en dan kom je tot een mooie tekst. Duidelijk weet je precies wat je moet doen. Of nog zo'n voorbeeld, die zat in de puzzel van vorig jaar. Een Sudoku. Sudoku kennen we de meeste mensen denk ik wel. 9 bij 9, veel meer cijfertjes in. Normaal krijg je een heel veel cijfers om mee te beginnen. Nou, dat vonden ze een beetje te makkelijk, dus wat hebben ze gedaan? Ze hebben gewoon gezegd, we zoeken gewoon. Je krijgt wat sommetjes en die moeten maar kloppen. En toevallig in dit geval moet iedere som op 2019 uitkomen, want dit was uit de editie van 2019. Bijvoorbeeld een voorbeeldje van, deze drie getallen bij elkaar opgeteld moeten 2019 zijn. En ook deze drie getallen bij elkaar opgeteld moeten 2019 zijn. Maar hoe ga je dat nou aanpakken? Nou, dat is natuurlijk een hele puist rekenwerk. Dus wat gaan we doen? We gaan programmeren. Maar ja, hoe schrijf je nou een algoritme daarvoor? Daar ben ik eigenlijk niet slim genoeg voor, dus dat doe ik liever niet. Dus wat ga ik dan wel doen? Ik pak nou iets anders uit mijn toolkit. En dat is Constraint Satisfaction Problems. Of Constraint Programming. Het is een manier van programmeren waarbij je zegt, nou, dit zijn eigenlijk de regels waar de oplossing aan moet voldoen. Beste computer, succes ermee. Wat zeggen mensen die er veel verstand van hebben over zoiets? Dat is bijvoorbeeld meneer Freuder die zegt, ja, het is gewoon de heilige graal van het programmeren. De gebruiker legt alleen maar het probleem uit en de computer lost het op. Hoe ideaal. En als ik dit zo hoor, dan denk ik natuurlijk aan hoe onze klanten ons invisien of ons automatiseerders in de bredere context. Ze geven wat requirements, ze krijgen een oplossing over de muur gegooid en het is net alsof we met een toverstafje zwaaien en ploep, het is er. Oké, het kost wat tijd, het kost wat geld, maar verder is het best wel magisch. En die ervaring van onze gebruikers, die zou ik eigenlijk ook wel willen. Ik wil mijn probleem gewoon in een zwarte doos stoppen, magische trucje doen en dan een oplossing krijgen. Nou, hoe werkt het dan als je met constraint-based programming dat je zwarte doos maakt? Ik ga beginnen met het voorbeeld van de Sudoku. Bij constraint-based programming gaat het altijd over, je hebt een reeks van variabelen. En iedere variabele heeft een waarde uit een bepaald domein. En dat kan een boolean zijn van true of false. Het kan een getal zijn tussen 1 en 100. Of een set of reële getallen. En er geldt een set van constraints. Bijvoorbeeld, het mag niet hetzelfde zijn. Eén waarde moet groter zijn dan de andere. Deze twee waarden bij elkaar opgeteld moet een derde zijn. Of dat soort dingen doen. Je legt de regels vast en het oplossen is, wijs aan iedere variabele één van de keuzes uit het beschikbare domein toe, zodanig dat alle regels gelden. En dan is het klaar. Dan heb je een oplossing die voldoet aan je probleem. En eventueel kun je nog zeggen van ja, sommige oplossingen vind ik beter dan andere. En dan kun je dus daar een optimalisatie doen voor het geval er meerdere oplossingen mogelijk zijn. De Sudoku bijvoorbeeld, 81 vakjes, 9 bij 9. Ieder vakje tussen de 1 en de 9 een keuze. De regels zijn, geen dubbele getallen op een rij, geen dubbele getallen in een kolom. En ieder blok ook geen dubbele getallen. En aan het begin van de puzzel krijg je
vaak sommige getallen. Nou, ik ga zo meteen een demo geven en daar ga ik gebruik van maken van een Shoko solver. Dat is een library die in Java geschreven is, waar ik met Kotlin tegen aan ga programmeren. Maar er zijn nog meer implementaties van dit soort tools die je kunt gebruiken. Dus even een, hoe ziet het model eruit? We hebben kolommen A tot en met I, rijen 1 tot en met 9 en daarmee gaan we aan de slag. Ik ga er even bij zitten, want we schakelen over naar de demo. Nou, ik hoop dat iedereen dit ook kan zien. Als we een Sudoku hebben, dan moeten we die oplossen. Dat begint met het aanmaken van een model van je oplossing. Ik hoop dat het lezen is. En voor die variabelen maken we een Sudoku grid. En dat zegt van, nou, voor alle rijen, voor alle kolommen, maak maar een integer variabele tussen de 1 en de 9. En die wil ik nog wel even, ik wil weten waar die zit, omdat ik er wat regels voor moet maken. Nou, als ik dit dan, even kijken, als ik hier dan hem laat draaien, dan heb ik een vak 9 bij 9, allemaal een keuze tussen de 1 en 9, maar hij is gewoon begonnen met allemaal eentjes, maar dat komt omdat we nog niet, we hebben nog niks aan regels opgesteld. Dus we gaan zeggen van ja, ik wil wel iedere rij uniek hebben. Binnen een rij moeten we dus unieke waardes hebben. Ik krijg een heel nieuw setje met nummertjes, maar nog steeds voldoet het niet aan de regels, want ik zie hier nog steeds 2 keer 9 boven elkaar staan. Dus ik zeg ook na, in iedere kolom moet het allemaal uniek zijn. Gaat hij weer rekenen, komt hij weer met een oplossing. Als ik het opnieuw draai, komt er waarschijnlijk een andere oplossing uit. Het is gewoon een soort van willekeurig. Er zitten nog steeds fouten in, omdat er nog 2 eentjes in een blok zijn. Dus ik zeg ook, ik wil binnen iedere blok moet het uniek zijn. En dan heb ik inmiddels iets wat echt op een geldig ingevulde Sudoku begint te lijken. Nou, hoe schrijven we bijvoorbeeld zo'n eerste constraint van ja, binnen een rij moet het allemaal uniek zijn? Ik zeg van nou, ik heb 9 rijen en voor iedere rij geldt, zoek maar alle variabelen voor iedere kolom, al die veldjes, alle 9 veldjes uit die kolom bij elkaar. Verzamel ze maar en zeg maar, ja, in het model, deze moeten allemaal verschillend zijn. Dit is dus iets wat mijn library voor me kan bieden, hoef ik niet te doen, kan ik gewoon zeggen, nou, dit is een regel waar ik het aan moet voldoen, succes ermee. En zo ook voor de kolommen en de rijen is eigenlijk precies dezelfde constraint weer toegepast. Nou, is dit nog niet de oplossing die we wilden, want ik kan ook zeggen van ja, met de oplossing van Wikipedia, aan het begin hebben we natuurlijk dat kolom 1, A is een 5. En dat, dus hier kun je gewoon even definiëren van nou, wat is nou mijn uitgangssituatie? En vanaf daar, als ik dat allemaal meeneem, dan krijg ik uiteindelijk de oplossing zoals die past bij de Sudoku die op Wikipedia staat als voorbeeld hiervan. Bijvoorbeeld 1, 7 aan het eind, 5, 3, 4 aan het begin. Ja, 5, 3, 4 aan het begin, 1, 7, 9 aan het eind. En zo lost mijn programmaatje deze Sudoku gewoon voor me op zonder al te veel programmeerwerk. Nou, wat voor beperkingen zijn er dan? Nou, de eerste hadden we al genoemd. De allemaal verschillend. Een aantal logische operaties, zo van het is gelijk, ongelijk, kleiner dan, groter dan, kleiner gelijk aan, dat soort zaken. Of mathematische expressies waarbij je zegt, ja, 1 waarde, als ik die weet, dan moet de volgende, moet, of deze 2 waarden moeten bij elkaar een constante zijn, of ze moeten aan een derde variabele gelijk zijn. Nou, dit laatste stukje had ik natuurlijk nodig bij die Sudoku van de AIVD. Gaan we daar eens even naar kijken, van wat hebben we daar nou gedaan?
in de AIVD-opgave hadden ze dus gezegd van ja, deze drie veldjes plus die drie plus die drie moeten aan elkaar gelijk zijn. Dan heb ik gezegd van ja, ik heb op de eerste rij het derde blok, op de zesde rij het eerste blok en in de zesde kolom het tweede blok. Die moeten bij elkaar opgeteld zijn 2019. En dan zeg ik van nou, in mijn model, de som van een aantal componenten moet gelijk zijn aan 2019. En hiermee zeg ik, ik heb een nieuwe constraint en die moet dan ook daadwerkelijk geëffectueerd worden. Hoe kom ik nou aan die waarde van rij 1,3? Want ja, ik heb eigenlijk maar 81 losse vakjes. Nou, dan zeg ik gewoon in een rij, maak maar een som van de rijen van, ik heb rij 1 en dan zijn het de kolommen A, B en C zitten in het eerste blok. Wat doe ik? Ik neem het eerste vakje daarvan en zeg ik van nou, de variabele die ik daar heb, die moet altijd vermenigvuldigd worden met 100. De tweede variabele moet altijd vermenigvuldigd worden met derde en de laatste variabele neem ik 1. En ik introduceer een extra variabele aan mijn model, dat noem ik even een 3-digit var, die zegt van ja, een 3-digit var is dus altijd iets tussen 1, 2 en 3. Dat is het laagste getal. 9, 8, 7 is het meest hoge getal wat ik kan verzinnen. En die zit dus in de range, En de regel moet gelden dat die de individuele digits bij elkaar dit moet zijn. En zo kan ik dus losse variabelen combineren tot een nieuwe variabele waar ik vervolgens weer verder mee kan rekenen. En op deze manier is het ook hiervoor redelijk goed te doen om te zeggen, nou, zeg het maar, ik heb alleen een hele berg rekensommetjes, kom maar met een oplossing. En nou, binnen een fractie van een seconde heeft de computer voor mij het rekenwerk gedaan en ben ik klaar. Hartstikke leuk, vind ik in ieder geval. Dus, technologie van morgen, wanneer gaan we dit inzetten? Maar we hebben natuurlijk niet alleen morgen problemen, we hebben nu ook wel problemen. Wat voor problemen hebben we dan bijvoorbeeld? Nou, misschien herkent iemand dit beeld wel. Een bioscoop waar alleen maar op bepaalde plekken mag gaan zitten. Er zijn wat regels over hoe dat moet. En als je dit gaat hard gecoderen, zoals met stickertjes, zoals deze bioscoop gedaan heeft, is het natuurlijk hartstikke inefficiënt, want je mag, ja, je hebt heel veel onverkochte plaatsen. Hoe doe je het als er maar iemand in zijn eentje komt? Mag je groepjes van drie zussen, mogen die wel komen zitten, ja of nee? Dus niet zo, niet een hele fijne oplossing. Nou, toen kwam ik even bij Pathé en die zegt van, ja, weet je, we nodigen gewoon mensen uit, koop een kaartje en zoek het maar uit. Mensen zijn super intelligent, we zorgen dat we allemaal ons eigen bubbel hebben en we gaan gewoon zitten. Dus regel, houd afstand, ga niet te dicht naast elkaar zitten en voor en achter iemand mag je ook niet gaan zitten. Nou, hoe gaan we dit nou oplossen als er iemand van Pathé bij Invi komt te denken, ja, we gaan machine learning doen. Hartstikke tof machine learning. Maar ja, hoe ga je dat gaan doen? Ja, je gaat natuurlijk eerst big data een hoop verzamelen. Je gaat een hoop groepen mensen een studio insturen. Je maakt er een foto van. Je gaat OCR'en. Iedereen eruit, andere groep erin. Kijken hoe ze gaan zitten. Nou, je snapt zelf wel, dat kan natuurlijk niet. Dus hoe zouden we dat wel kunnen doen als daadwerkelijk Invi met de vraag bij ons komt, kunnen jullie ons helpen met het optimaliseren en het verkopen van zoveel mogelijk kaartjes voor een bioscoopzaal? Nou, en wat gaan we dan doen? We gaan vragen van ja, wat zijn nou de regels? En als je een vraag stelt, van welk antwoord moet je krijgen? Nou, oké, de regels zijn simpel. Mensen mogen alleen naast iemand uit hun eigen groepje zitten. Mensen willen in eigen groep, willen juist wel naast elkaar zitten. En voor of achter iedereen moet een plek overblijven. Hoe moet het antwoord zien? Nou ja, ik ga er zo vanuit dat ja, er komen mensen die komen kaartjes kopen voor de film van vanavond. De eerste groepjes, een groepje van twee. Nou, oké, verkopen een kaartje. En dan komt er nog iemand en dan is de vraag, ja, kan ik? Ja, die zeggen, ja, we zijn met z'n drieën, past dat nog? Dus het antwoord moet dan zijn ja of nee. Ja, deze kaartjes kan ik nog verkopen. Of, en daarna, als ik een hele groep mensen binnen heb gelaten, wil ik ook kunnen gaan zeggen, ja, hoe gaan jullie dan zitten? Zodat iedereen zich netjes aan de regels houdt. En als ik dat even dan over nagedacht van, oké, hoe kan ik dit nu testen? Want dat vind ik ook wel fijn dat ik mijn software kan testen. Ben ik, oké, wat is nou het kleinste geval wat ik kan mee beginnen? En het is gewoon een driepersoonsbankje. Ik heb thuis een driepersoonsbankje staan en daar kan ik samen met mijn vriendin of met mijn vrouw, kan ik daarop gaan zitten. En dan mogen we naast elkaar zitten. Maar als Martijn langskomt,
dan moeten we uit elkaar zitten. Dat zijn de regels. En zo bouw ik dan mijn regelset op. Zo van, oké, wat zijn mijn regeltjes en kan ik dat dan gaan testen? Maar hoe werkt het dan als ik echt een groter schaaltje moet doen? Nou, daar ga ik een demootje van geven. Ik ga beginnen laten zien, met een soort van klein laten zien van hoe het werkt. Ik heb een zaaltje van 5x5. En die vraagt van ja, er komen mensen. Hoe groot is het groepje? Nou, ik zeg nou, in eerste instantie komt er een groepje van 2. En hoe kunnen die dan gaan zitten? Nou, in een zaaltje van 5x5 kunnen die 2 mensen bijvoorbeeld daar gaan zitten. Is het een beetje te zien? Er wordt wat ja geknikt, dus dat is mooi. Er kan nog iets groter zitten, denk ik. Ja, even later komt er nog iemand kaartjes kopen, komt iemand in zijn eentje. Nou, hoe gaan ze dan zitten? Ja, kan nog, mag, zo past het wel. Komt er wat groter groepje, die zijn met z'n 3, hoe moeten we dan gaan zitten? Ja, die zouden zo in de zaal kunnen gaan zitten. Dan wordt het wat lastig, dan komt een groepje van 4. Nou, oké, ja, past nog steeds. Past er nog iemand bij? Nou, ja, misschien nog 1 iemand, ja, dat past ook wel. Er staat een groepje van 2 voor de deur. Een groepje van 2 komt voor de deur. Ik merk nu opeens dat hij wat langer bezig is, want hij vindt niet heel snel een oplossing. En dan gaat hij dus verder zoeken en uiteindelijk zegt hij, nee, mag niet. Nou, dus dit is een beetje wat ik ga uitleggen van, oké, en hoe zou je dat dan kunnen implementeren? Ik ga ervan uit dat ik al een lijst heb van de groepen die ik al een plekje gegeven heb. En dan komt er nog iemand bij en die zegt van, ja, mag ik er nog bij, ja of nee? Nou, dan zeg ik van, oké, stel dat het lukt, hoeveel mensen moeten er dan zitten en hoe zitten die er allemaal in? Nou, het eerste wat ik ga doen is, in dit geval heb ik gezegd van, oké, iedere stoel is een variabele. En iedereen die daar kan zitten, wijs ik een nummertje toe. Het laagste nummer is een empty seat, dat is in dit geval -1. Dus als een stoel waarde -1 krijgt, dan zit er niemand. Of het krijgt een nummer van, ja, welke groep is het nou eigenlijk? En zo geef ik iedere stoel, zeg ik van, oké, je mag een willekeurig getal krijgen voor met een aanduiding uit welke groep daar iemand moet gaan zitten. En uiteindelijk wil ik die variabelen nog even hebben, zodat ik er later constraints op kan maken. Dus dat is het eerste wat ik doe. Ik zeg van, nou, ik maak gewoon variabelen voor alle stoelen in de kamer. Dan nog een regeltje. Ik wil wel dat iedereen zit. Dus uit alle groepjes, voor alle groepen geldt, in het model moet een bepaalde waarde net zo vaak voorkomen als die groepsgrootte is. Dus als de eerste waarde, als het eerste groepje van 2 komt, dan moet de waarde 0, moet 2 keer gekozen worden. Daarna komt een groepje van 4, dan moet de waarde 1, moet 4 keer gekozen worden. Het is wel leuk als iedereen een plekje heeft. En dan komen er wat regels over hoe je moet gaan zitten. Ik heb even, die sla ik even over. En daarna ga ik voor alle stoelen, voor alle rijen en voor alle stoelen ga ik een regeltje opstellen. Denk ik, nou, oké, ik wil een variabele hebben voor die ene stoel. En wat zijn nou de regels? Ja, je mag alleen maar naast iemand zitten van je eigen groep. Dat betekent, als je in stoel, als je niet aan het einde van de rij zit of aan het begin van de rij, dan moet de stoel links van jou moet leeg zijn. Of nee, de stoel zelf mag leeg zijn, want voor iedere lege stoel is het automatisch goed. Of de stoel links van je moet leeg zijn, of de stoel links van je moet iemand door bezet zijn door iemand uit dezelfde groep. Nou, wat zeg je dan van ja, de stoel naast me moet leeg zijn? Dat betekent van ja, de stoel naast mij moet gelijk zijn aan -1. Dat is de regel die we toevoegen aan het model. Wat is nou de regel voor de stoel naast me en de huidige stoel? Nou, aan het model voeg ik een constraint toe dat de waarde van mijn stoel gelijk moet zijn aan de stoel die naast me zit. En zo kunnen we zeggen dat je dus alleen maar naast de kamer zit. Nou is het ook wel fijn dat je in ieder geval naast iemand van je eigen groep zit. Dat is ook een regel die we gezien hadden. En dus zeggen we, oké, als je aan het begin van de rij zit,
aan mijn linker, dan moet er, als die door iemand bezet wordt die in de groep zit, als je in je eentje bent maakt het niet uit, maar als je in een groter groepje zit, dan moet er ook iemand van dezelfde groep naast mij zitten. Voor aan het einde van de rij, dus als ik juist helemaal aan de rechterkant zit, dan moet er juist iemand uit mijn groepje links naast me komen zitten. Terwijl als ik ergens in het midden zit van een rij, dan wil ik juist dat als er iemand van een grote groep zit, dat of de persoon links rechts van me, of de persoon links of rechts, één iemand van mij zit. Deze regel is een beetje nog niet exact genoeg, want als er een groepje van vier komt heel snel, dan zou het kunnen dat hij dat groepje verplaatst op twee plekken door de ruimte. Dus hier zou nog de regels verbeterd kunnen worden om te zeggen van ja, ik wil dat de hele groep naast elkaar zit. En uiteindelijk hebben we dan natuurlijk ook nog de regel van ja, je mag niet voor of achter elkaar zitten. Ook daar is het weer regel van ja, als je niet in de voorste rij zit, dan kijk je naar degene. Als ik een lege stoel zet, dan maakt het niet uit. Want dan, ja, lege stoelen, daar gelden alle regels altijd voor. Maar in andere gevallen moet de stoel voor mij, met mijn steelnummer, met één rij verder naar voren, die moet leeg zijn. Ik heb de regel dus zo geïmplementeerd dat ik alleen naar degene voor me kijk en niet naar degene achter me. Want als degene achter mij oplet, dan gaat de regel automatisch goed. Dus je hoeft ook niet links en rechts te checken, maar één van de twee is goed genoeg. En wederom, als ik niet helemaal, als ik weer aan de rand van de zaal zit, dan moet ik ook links voor of rechts voor checken. Zodat we niet diagonaal ten opzichte van elkaar zitten. En zo kom je tot een systeem waarbij je zegt, dit zijn de regels, zoek het maar uit. Het maakt mij niet uit welke oplossing er uitkomt uiteindelijk. Als er wat groepjes komen, vul die zaal maar totdat we zeggen, nee, ik verkoop aan jullie geen kaartjes meer. Is dit nou een optimale implementatie? Nou ja, er zijn ook wel wat nadelen aan. En dat is ook een beetje het nadeel van. Ik heb nu een grotere zaal. Van 5 bij 5 ga ik naar 8 bij 10. En als ik dan ga zeggen, van, nou, ga maar op zoek naar past het. En ik ga daar wat groepen in doen. Op een gegeven moment wordt het aantal mogelijkheden dusdanig groot dat hij wel wat traag begint te worden. Voordat hij gaat bedenken, van, ja, de zoekboom wordt zo groot dat om daar efficiënt in te kunnen zoeken wordt wat het ingewikkeld. Dit is niet per se een probleem van de solver, maar juist vanaf de manier waarop ik, soort van naïef gezien, nog de regels opgesteld heeft. Maar het is wel een mooie introductie over hoe je dit zou kunnen doen. Die magische doos die we hebben, die zwarte black box waar ik dus mijn probleem aan overgedragen heb. Het is wel leuk, maar je moet dus wel oppassen dat het niet een soort vault wordt waar je vast in zit, omdat je niet per se zeker meer weet wat je er mee kunt. Of dat je er niet weinig aan kunt optimaliseren. Bij de meeste libraries kun je wel dingen optimaliseren door te zeggen van ja, ik wil als je gaat zoeken in een variabele, altijd dat je aan de bovenkant van je range gaat zoeken en dan pas naar beneden gaat werken. En in dit geval zou dat kunnen door te zeggen van oké, ga eerst de grote groepen erin zetten. Als ik iemand heb die zeg van ja, we zijn met een huishouden van 8, dan ga ik eerst die van 8 erin zitten en daarna die van 4 en daarna die van 3 en die van 3. Om sneller een bepaalde richting van een boom in te zoeken en dus sneller tot een conclusie te kunnen komen. Wanneer wordt dit nou toegepast? Dit wordt voornamelijk toegepast in gebieden van logistieke planningen. Bijvoorbeeld, je hebt een magazijn, er komen in de loop van de dag komen er een hele hoop vrachtwagens. Kan ik alle vrachtwagens lossen met 3 ploegen om die goederen in het magazijn te doen? Of heb ik 4 ploegen nodig? Planningen, dat soort dingen, daar wordt zijn dit soort dingen optimaal voor om mooi in te zetten.
En de IVD-puzzels natuurlijk. Waarom heb ik bedacht dat dit wel bij de technologie van morgen hoort? Nou, constraint programming is een onderdeel van... Het is een manier van declaratief programmeren. Je zegt gewoon van, ik wil dat de oplossing hieraan voldoet. Maar niet imperatief uitprogrammeren hoe het algoritme eruit ziet. En ik denk dat met declaratief programmeren... In de frontend zie je het al veel meer en meer komen. Dat daar de industrie wel een beetje naartoe gaat werken. En dat dit dus een interessante manier is om het naar te kijken. Zo van, kan ik dit lenen uit een andere technologie dan dat ik zelf een algoritme ga proberen te schrijven. En daarmee ben ik aan het eind van mijn talk. Daag ik jullie uit om voor een volgende keer een beetje out of the box te denken. En eens te kijken, kan ik het oplossen met iets anders dan een uitgeprogrammeerd algoritme.